De voele protesten jaren dit jaar in de onkundige bezuinigings op de cultuur in Ljouwert had dus een beetje uithellen. De collegevoorstellen in de cultuurnota hebben namen dramatische gevolgen voor kunstencentrum Parnas. Wethouder Dix zocht geen heil in het alternatieve bezuinigingsplan van het kunstencentrum en skroste 1,4 miljoen subsidie. Nou, dit betekent voor Parnas dat we straks de deuren zullen sluiten op 1 januari 2013. En dat er in plaats daarvan een voor mij nog totaal onbegrijpelijke samenraapsel aan voorzieningen in de stad komt. Waarvan we nog maar helemaal moeten zien of het realiseerbaar en betaalbaar is. En mijn eerste indruk is dat het wat dat betreft een tamelijk warrig plan is. Was er geen andere keuze dan Parnas om te vormen? Nee. We hebben met elkaar natuurlijk nadrukkelijk gekeken hoe zou je dit vorm kunnen geven. Een aantal gemeenten heeft ervoor gekozen om 10 of 15% op elke culturele instelling te kaasschaven, zoals dat heet. Daar hebben wij ook natuurlijk even over nagedacht. En we kwamen al heel snel tot de conclusie dat dat niet kon. Dus Parnas is eens opofferen? Ja. Meer met minder. Dat is het credo in de nieuwe cultuurnota. Poppodium Romein met geerwerkje met Schouwburg de Harmonie. En het historisch centrum Ljouwert, dat financieel ook flink inleveren moet, zal een geerwerkingsverband aangaan met het resort en de Iepenbieren bibliotheek. Die zal in alle gevallen haar haardvestiging in het beursgebouw verlitten moeten. De gemeente wil van de hege hier van €650.000 aan. Directeur Tiemesma hier een orenoplossing voor eigen. Nou, dat lijkt me een hele makkelijke natuurlijk. We zoeken gewoon de wethouder vreken. Ik als wethouder van vastgoed van verleden hier dan. En dan ben je weer het probleem, toch? Dat is een afgrijselijke misvatting die al jaren hier in deze stad bestaat. De huur en de culturele inhoud hebben financieel niks met elkaar te maken. En het allejaar wil de bibliotheek krijgt meer subsidie nodig had. Wil de gemeente daar net om, dan zocht ik Tiemesma haast geen toekomst meer. Ons komt het net uit. En we hebben er al door hand dat we dan eventueel de orenvestiging in Ljouwert sluiten moeten. Dat je maar één bibliotheek moet houden. De culturele instellingen lieten haar nog net deel bij de bezuinigingsvoorstellen van de wethouder. De gemeente zal op 20 juni daarover het definitieve besluit nemen moeten.